Waar ze meedoen. Waar ze hoger mee wil scoren. Nou, we hebben nu 24 jaar ervaring met het organiseren van deze dagen. Maar we vonden hier wel extra ons best doen om alles zo vlekkeloos mogelijk verinnerd te laten. En tot nu toe slag het best. Ja, zijn jubileum is natuurlijk heel erg bijzonder. Je neemt dat van tevoren ooit denken dat dit 25 jaar teruggang vinden zo? Nou ben ik nog net zo lang maar. Ja, ik had wel meemaken als lietsbandje. Het was altijd geweldig hoe de paardendagen hier in Driesbad is wat leven met alle mensen. Dus qua dat hier wel een beetje weer rekening mee houden, want het had zo'n draagkracht gewoon. Al rond de 24 jaar al, met vrijwilligers, met sponsoren en bedrijven die hier mij helpen. Dus daar gaat het nog nooit online. Het is altijd een beurlig vol werk om het spul je kleer te zetten. Hoe lang ben je er van tevoren mee bezig geweest? Dus dat gaat in wezen het hele jaar terug. We hebben een bouwcommissie en die maakt de tekening en die bedenkt van hey, wat zullen we van het hier doen. En dan is het echt begin juni een bouwvergadering met alle vrijwilligers. Dan worden de ploegen indeeld en dan gaat het echt los met bouwen. Hoe werkt het aan hindernis precies? Nou, we staan hier bij de vaardigheidsbaan. Dat is de kegeltjesbaan, nemen we dat. Daar werkt het met sievertjes. Hier binnen 18 poortjes met een baltje erop. Daar moet ze in een goede val doorheen rijden. Gaan er een baltje aan met strafpunten. Bij de oren zien hindernissen staan de letters op het kelm. In de regel A tot en met F. Als ze er A was binnen, dan moet ze op zoek naar B. Met ze daar doorheen en ze bij net jaren terug een poortje C heen als ze eerst A en B naam had. Dus dat verkeerd te krijgen extra punten. Ja, want wij zorgen bij verschillende spannen. Er zijn met 1, met 2 en met 4. Hoe worden die beoordeeld? Nou, wij zijn er heel groot op dat we alle 8 categorieën jegens in Burg hebben bij de paardenmarathon. Dat is voor de ponies, enkelspan, dubbelspan, fjouwerspan en tandem. Daarin achterkwam er. En diezelfde categorieën zijn er ook voor de hinders. En die worden echt per categorie met haar minnaar bekend. En hoe wordt dat dan uiteindelijk beoordeeld? Op tijd? Ja, het gaat puur om het tijd in de hindernissen zelf. Daartussen kiezen stappen. En dan is de snelste tijd. En zoals ik zei, in de hindernis keer strafpunten halen worden helaas. En die weer omzetten in tijd in extra tijd. Dus die optelling, dan komt er weer naar de uit van Joenen. Hoe lang doe jij hier al aan mee? Dit wordt mijn derde keer. Wat is zo bijzonder aan het rijden van een paardenmarathon? Ja, toch wel. Ik ben echt wel van de snelheid. En met deze ponies gaat dat heel goed. Dus daar gaan we voor. Ja, want je hebt hier 2 ponies staan. Wat voor ponies zijn dat? Dit zijn welsponies van 1,30. 2 ruinen. En Shimmy en Polly zijn het. Waarom zijn deze paarden nou juist zo geschikt voor het rijden van een paardenmarathon? Omdat ze niet opgeven. Ze blijven doorgaan, ze blijven ervoor vechten. Ze gaan altijd door, houden nooit op. Hoe train je zoiets? Ik heb gekeken bij de hindernissen en nou, respect voor hoe jullie dat doen. Veel doen. Veel wedstrijden rijden. En nou ja, thuis wel gewoon lange afstandsritten rijden, maar vooral veel wedstrijden rijden. Dat is het belangrijkste. En wat voor functie is de jouwe achterop het karretje? Nou, ik mag rijden. Dus mijn vader staat achterop. Ja, en dat noem je dan de groom, toch? Correct, dat is de groom, ja. En die is richtingaangever en gewicht eigenlijk. Vind je dat niet eng? Nou, er zit de spanning wel in en dan moet je echt op je groom vertrouwen dat hij doet wat hij moet doen. Want anders ga je om. En het zijn hele krappe bochten. Hoe pak je dat op? Ja, de ene pony gaat wat sneller door de bocht als de ander. En die van mij zijn niet zo goed in het korte werk. Dus ik probeer altijd de lange bocht uit te zoeken, zeg maar. Ja, want het is zo dat je zelf die route kunt indelen als je maar van A naar B gaat. Ja, je moet van A naar B en je mag niet eerst door een ander poortje. En voor de rest maakt het niet uit hoe je rijdt. Overwinningen in Gerso.